Vraiment, on compte en l'histoire, misschien kon het al hier zeggen. Allemaal plajoen, dus beren. Daar lagen een lienpoze. La pauvre van die meer. Voor die mond duurde begleden. Duurde. Ja, ja. Maar Mieke nam ze de hond op die niet meer heel goed. Die mee maar hoe is goed, maar dat nam ze de hond. En die was op braaf en en daar is onze hei mee. Dan die was zo'n hei. Dat is niemand bekleed. Toen ik duurde, misschien laat echt plots winnen. Toen we Noors in. Noors, wat een mens hier. Kan también die kant, wat kan dat hier? Met hoe wat kan niet hier? Hier klas plaats krijgt ze dood. Ten idee doet. Zijn je gaat wel kuppen doodschieten, maar dus kun je niet maar doet nu zijn we kuppen gaan. En hier niet goed winnen. Morgen kussen. Met harde boer ben ik het hier op. Nerp in de rand te goed wat die vuren in top. En dan zat het, dan lag ik eens die doen. Oh, maar doe het ook, maar doe het mee zo. En hier zie je alleen wel zot, het haast buurt whisky die. En ik ga wat kriel doen mee in de en je die nog wat poort dus mee. Praat zo eigenlijk niet. Oh, maar doe het nog een praat zo eigenlijk niet, maar zo'n gewend, we spelen krijgen met die en nog een kan ik dat niet. Haast buurt doen, maar nog toch niet. Nee, dan ga zo de braad door met Russen. Edward, toen lijkt hij met Russen, onderrekken met kriel bij hoe lager. En met Russen toen door de braad waar je had. Oh, maar doe hem, we spelen zo'n tela, en nog kan ik dat niet. En je bent zo juist uren geniet, met een grote bediening, maar we hebben veel meer dan haast de buurt. Ah, joh, met Russen. En hier is een beetje met Russen braad waar je had. Oh, maar we zien niet, ik heb het graag meer. Maar hadden, tussen we die whisky, en hier nog die whisky. En we die horen in, maar ik weet niet. En met Russen tappen, machine zilda. En ja, maar je spelen niet meer. Maar je ziet niet, ik kan zo aan. Maar ik denk wat de huidige kan. En met Russen zei, dat die dingen, het is zomaar de lage wind. Boom, met doorlaten. Ik wil met ze doorlaten, hij spreekt door in staat, en hij legt het vast dit. Hij staat kiezen, en jij reist, thuis. En we lachen toch niet. Boom, ik zie lekker staan ook. Met mensen lopen ja gestieren door. Idee laten, oh. Maar als je wel een ding wil met ons in oren. Eens zo nu heb je het. Hij wordt dan met Russen jongen voor die goede hier. Want hij lacht niet met Russen. Maar misschien gewoon een probleem binnen. Je ook een probleem. Nou, hoe kan die hebben? Geen met Russen. Bon. En hier, ik denk dat dat hier is zelf. Misschien met Russen nog een monster. Op uw zeker. Die dienst kan je nog eens opdrachten. En dan kun je zeggen wat prima. En misschien spreek je die zeggen, maar laat die door. Ik zeg, agachu. Als je met 6 muziek meer, leer lachen niet, dus je ziet de bui niet.